Antenas en uno como la voz.
van de boven de wisselbeker terugbrengen aan Nancy, wat ze gehoord had. En we hopen natuurlijk tot je met goede genoeg natuurlijk het toernooi weer in de Lemkens optocht doen. En knikkelden, goed om in te vragen, geweldig jong, chic dat je daar zit. Veel zorgen de komende weken voor een leuke herinnering wie al degene die is. De beker, die wordt de komende team met een pleitje voorzien. Dankjewel voor het terugbrengen. Ja, Nancy, mocht ze nog meegeven, want dat ga ik nu doen. Dan ga ik nog 5 minuten met die kaas geven en dan kom ik weer bij je terug. Zo jongens en meisjes, vanavond.
Alle vrienden, alle bekenden, alle verenigingen. Super bedankt. Fantastisch.
als Lamkescomité zijn we heel gerust op die als Lamkeskundigen te vermogen hebben hier in het Steense. Maar trouwens niet gedacht zo lang van dit te mogen genieten. Maar dat is eigenlijk zo, en we hebben aan dit een geweldige Lamkeskundigen gehad. Ze heeft ook nog gehad dat we het laatste voor de coronatijd, ja, we hebben het samen mogen doen in één weekend met de Steenenbrug. Daar waren we heel graag op en vooral dich dat we dat weekend een speciaal weekend gehad. Ik vraag aan Marie als eerste. Marie, kom eens heel even naar boven met een ruikeltje bloemen voor Nancy. En ondertussen die vraag ik, Vince, kom eens bij mij. Ja, dat is er al. Dankjewel. Maar we gaan het eerst gaan doen. We gaan aan Vince vragen. Vince wil zich heel langzaam alles beginnen de lampjes van de kleding doen. Ja. Jacques, bestuurslid, samen met Frank van Oorwijk, voor ons Lamkeskundigen uit te zoeken. Jacques, kom eens bij mij gaan. Jacques, ik wil het niet vragen dadelijk. Zit dat Vince nog niet zo goed in zijn knupjes zoeken? Of zijn dat gesaboteerd, geloof ik? Dankjewel, Vince. Ja. Jacques, ik vroeg dich ook een kranke af te pakken. Die Nancy. En er in bewaring te nemen. Zijn dat eigenlijk alles gesaboteerd? Jacques, doe Chrissy. En hier staat weer gewoon voor Nancy. Jacques, het is goed mee dat ons Lamkeskundigen een vaste herinnering meekrijgen van ons. Zo, kom eens even, Jan. Nancy, we hebben even dit laten maken, zodat ze altijd kan zien dat zich de Lamkeskundigen was in 2020. Alsjeblieft, meisje. En nogmaals wil ik zeggen, dankjewel voor alles wat je gedaan hebt voor Lamkescomité Steen, maar vooral voor de restaurant. Vakantie,
Volgende meneer. One.
lampjeskoningin. En ik ga vragen, ik ga nog even kallen, binnen café even, doorstop, zit er mij. Zit jullie even klaar? Wilt je het klaarmaken? Want we gaan echt zo naar binnen houden. Maar voordat we dat gaan doen, ga ik aan Nancy vragen. Nancy, kom nog eens heel even bij mij geboren te doen. Want traditiegetrouw brengt ik natuurlijk de oudlampjeskoningin van 2019. Het is nog 3 jaar later, maar die kunt ik te land brengen, zodat we die dadelijk langzaam gaan brengen naar het moment dat ons nu koningin uitkomt. En Sandra, kom eens even met die lamp, kom die lamp brengen, zodat Nancy die dadelijk het gebeuren dragen aan de snoepkoningin. Luc, zet de muzieksknop, zorg
Dus dat is elkaar van oefenen. Maar dan wordt allemaal beter dan in dagelijks zo. Ja, perfect. We zijn er heel chico. Dat is een volgende nog natuurlijk. De land is allemaal aan het over het randje. Ja, nu is het dan gezien.
Stars.